vandaag naar Old Petrie Town. Een soort van openluchtmuseum, maar dan net even iets anders. De naam duidelijk op de poort. En ja, daar is het. Wij gaan er binnen. Vanaf de parkeerplaats komen we het eerste winkeltje tegen. Een snoepwinkeltje. Ja. We kijken of we weer van ons gewerkt hebben. Van allerlei dingen zo te, zien. Cookies. En Monique die heeft er zin in. Uiteindelijk kwamen we thuis met 5 verschillende soorten fudge. Deze is wel heerlijk. Ook de hoeveelheid Nederlandse drop. Niet te geloven hoeveel dat die daar aanwezig was. Anders dan in Nederland. En dan zien we hier het winkeltje vanaf enige afstand. Toen ik dit stond te filmen, hoorde ik opeens een geluid. Het werd steeds harder en harder. En uiteindelijk wat komt er voorbij. De brandweerauto uit het museum. Ook hier schitterende bomen. En dan de diverse winkeltjes. Een platenwinkel met cd's en vinyl. Nou, een winkeltje met allerlei, nou ja, wat mij betreft rommel. Een pottenbakkerij. Een tweedehands boekwinkel waar ik een paar boeken heb gekocht. En dan terug naar het grote plein. En daar wordt gemusiceerd. De heren gaan rustig door. Niemand kijkt ernaar. Maar ze spelen best wel aardig. Ja hoor, een mooie solo. En iemand klapt. Ja, dan gaan we daarna weer klappen. Een blik vanaf de andere kant. Kijk, als je goed kijkt, dan zie je Monique daar rechts staan. Die staat op mij te wachten. En waar gaan we nu heen? Wij gaan naar het brandweermuseum. Nou ja, zo noemen we het hier het Fire Museum. Cor, volgens mij moet je even goed kijken, want je ziet dingen die je ook nog nooit gezien hebt. Zo ging het vroeger. En hier komen we een aantal oude brandweerauto's tegen. Weinig plek om ze te bezichtigen. Alles was afgezet. Maar het was niet onaardig. Queensland. En dit vond ik het leukste. En dan nu naar het stoommuseum en de andere machinerieën. Een aantal oude tractoren. En dan duiken we nu het stoommuseum in. Nou ja, museum. Het was best leuk. Maar heel erg veel uitleg was er niet. En het stond zo dicht op elkaar dat je bijna geen overzicht kreeg over wat er aan de hand was. En dan hier een mooie wals. Die ook nog gebruikt wordt bij hoogtijdagen, heb ik begrepen. En hier nog zo een. Dit vond ik er wel leuk uitzien. En dan hebben we hier de smids. Die zelf zijn eigen kunstwerk maken. En dan nu, follow the leader, want Monique heeft honger. Wij eten Indonesisch. Ze waren heerlijk. Dit deed Monique. Ja, het was werkelijk uitermate lekker, zei ze.
Nou, volgens mij is dat wel te zien ook. En dan ook nog een aantal oldtimers. Dit vond ik wel leuk. Hier staat de hele club nog te praten. En dan zijn we weer klaar. Ik zit er weer op. Tot ziens. Doei.